En de sensatie van de vijfde editie van Bavaria City Racing Rotterdam was natuurlijk het toetje met de tweevoudig wereldkampioen Fernando Alonso. Niemand had gedacht dat hij echt zou komen, want Alonso heeft het druk. En u weet natuurlijk op dit moment heel veel perikelen. Kijk eens naar die doeken. Als hij door die straten heen scheurt, de problemen bij Renault zijn groot. Want volgende week is de Grand Prix in Spanje. En de grote vraag is, mag Fernando Alonso daaraan meedoen? Wij dachten allemaal, dan komt hij ook niet naar Rotterdam. Maar toch heeft het team besloten en het management om hier die prachtige donuts neer te leggen op het asfalt in Rotterdam. En dat is uniek, want Fernando Alonso doet dit soort dingen niet veel. En hij zegt, ik was vorig jaar op de hoogte gebracht door Nelson Piquet. En die zei, het is een sensatie om in Rotterdam dat te mogen doen. En dus besloot Fernando Alonso vanmorgen om heel vroeg in zijn privéjet te stappen richting 16-over. En toch hier mee te doen aan deze demonstratie. En hij had het naar zijn zin. Ondanks al die perikelen rondom het wel of niet mee mogen doen aan de volgende Grand Prix, had geen effect op Fernando Alonso. Kijk hier. In 2005 en in 2006 werd hij wereldkampioen. En hij dacht het even wat rustiger te kunnen doen bij het team van McLaren en daar opnieuw toe te slaan. Maar in 2008 kwam hij terug bij het team van Renault. En intussen heeft hij 17 pole positions getraind en 21 Grand Prix al op zijn naam geschreven. En hij schrijft hier in Rotterdam ook geschiedenis, want het is de eerste tweevoudige wereldkampioen die met heel veel verve en plezier zijn auto parkeert op de Willemsbrug. En alle leden van het team komen er snel naartoe om zoveel mogelijk en zo snel mogelijk die motor te koelen. En Alonso neemt afscheid in stijl, zoals we dat gewend zijn, bij een afsluiter van een evenement. Op de auto, zwaaiend. En we hopen hem ooit weer terug te zien.